Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen natuurlijk met de schokkende gebeurtenis van afgelopen vrijdagnacht. De politie zal niet rusten. Dat zijn de woorden van de politiewoordvoerder van Curaçao, Maurits Rosalina. Het Curaçaose politiekorps zal niet rusten voor de moord op adjudant van de Koninklijke Marechaussee. Toon Brood is opgelost. De 49-jarige Brood werd in de nacht van vrijdag op zaterdag in zijn eigen huis doodgeschoten. De moord heeft flink veel losgemaakt op Curaçao, maar ook in Nederland. Brood was een zeer gewaardeerde collega. De politie kreeg iets voor middernacht een melding dat een vrouw om hulp schreeuwde vanuit haar huis aan de Reigerweg. Uit onderzoek bleek dat Toon Brood samen met zijn vrouw aan de achterkant van hun huis zat toen ze een geluid hoorde. Toon stond op om te kijken wat er aan de hand was en even later hoorde de vrouw een schot. Daarna kwamen 3 deels gemaskerde en gewapende mannen naar binnen en hebben de vrouw bedreigd. Ze hebben geld en autosleutels afhandig gemaakt en nog een deel van het huis doorzocht. Daarna zijn ze vandoor gegaan met de auto van het paar. Brood was op slag dood. Ambulancepersoneel kon niets meer voor hem doen. De auto is inmiddels gevonden, maar de politie roept alle inwoners op hun camerabeelden te bekijken of ze iets zien van een oranje Chevrolet Beat die in de nacht van vrijdag op zaterdag van de Reigerweg in de richting van Vetter reed. Laat de daders zich melden. Nog meer nieuws over deze moord, want de politie heeft een oproep gedaan aan de 3 mannen die verantwoordelijk zijn voor de dood van de adjudant om zich te melden bij de politiebureaus. Volgens de politie zullen ze correct worden behandeld, maar is het wel de zaak dat ze zich snel mogelijk melden. En hij deed ook een beroep aan ouders en familieleden om dat tegen de 3 daders te zeggen. Volgens hoofdofficier Heiko de Jong van het Openbaar Ministerie toont deze zaak opnieuw aan dat we een groot probleem hebben met illegale vuurwapens op Curaçao. Werknemers THZ naar de rechter. Het gaat om een zaak van 2 medewerkers van technische hygiënische zaken. Ze hebben een brief gekregen dat ze niet meer op het werk hoeven verschijnen en ze zitten al maanden thuis. De man die had eerder te horen gekregen dat hij wordt beschuldigd van seksuele intimidatie. Dat is nu veranderd in grof taalgebruik. De vrouw, de voormalige parlementariër Gisette Severina, die blijft voorlopig thuis en zou een cursus verplicht moeten volgen. De zaak is pikant omdat de 2 grote kennis hebben van insecten. Zo is Severina entomoloog en dat is nou juist iets wat we kunnen gebruiken. Maar omdat de 2 een relatie op het werk hebben gekregen, is er heel veel gedoe over ontstaan en kunnen ze nu niet naar het werk verschijnen. De rechter zal zich er uiteindelijk over moeten, een oordeel over moeten vellen. Achtervolging eindigt met ongeluk. Dat is een zaak van het afgelopen weekend. De politie zag een blauwe auto met 2 mannen die zich verdacht gedroegen. Toen de politie wilde dat de 2 stopten, volgde er een achtervolging. Die eindigde uiteindelijk in een tuin bij een huis in de wijk Bonam. Daarbij werd flink veel schade aangericht. Er is een waterleiding kapot gereden, een elektriciteitskastje. En de inzittenden zijn er vandoor gegaan voor de politie hen kon arresteren. En ook in het weekend is er een scooter gevonden die een paar dagen geleden bij de Amandelweg was gevonden. En die is uiteindelijk teruggevonden in de bosjes in Jantiel dichtbij de Zoutpannen. Joe Corsau neergeschoten in Rotterdam. Dat krijgen we vanuit Nederland mee. Er is een man doodgeschoten, een 32-jarige Curaçaoenaar. Hij is woonachtig in Den Haag en hij is in Rotterdam neergeschoten. Dat gebeurde voor de deur van discotheek Het Half Uurtje in de Rotterdamse wijk Charlois. Het slachtoffer werd geraakt in het hoofd en overlaat later in het ziekenhuis aan zijn verwondingen. De dader, ook een Curaçaoenaar, is inmiddels opgepakt. En dan gaan we naar Wishy, want er zijn klachten over deze Curaçaose nieuwbouwwijk. Veel klachten vanuit Nederland. Mensen hebben daar een huis gekocht, maar er zijn heel veel problemen voordat ze er daadwerkelijk kunnen wonen. En de problemen rond de huizen van Fondation Cas Populaire blijven daarom, zo schrijft de Extra vandaag, toenemen. En het gaat vooral aan het niet voldoen van beloften van FKP.
Deze omvatten structurele fouten en misleidende informatie tijdens de verkoop, zo schrijft de krant Vandaag. Zo betalen kopers maandelijks voor het onderhoud van gemeenschappelijke ruimtes en beveiliging. Maar is er in werkelijkheid niets van deze diensten geleverd. En ook zijn er heel veel klachten over de bouw van de huizen. En dan gaan we naar de eerste editie van de Strides for Smiles. Het was een grote wandeltocht. Meer dan 3000 mensen namen daaraan deel zondagochtend in de omgeving van Zambiel. Het is georganiseerd in samenwerking tussen de Ronald McDonald House, Charities Curaçao, Prinses Wilhelmina Fonds, Curaçao Children's Museum en Maduro en Curiel's Bank. Het was een bijzondere wandeling, want het werd niet alleen gewandeld. Er vonden ook allerlei acties plaats, zoals spetters van water en glacial, verfspetters, straatentertainment, operamuziek, een doolhof van blokken, verschillende straat-dj's. Het was dus leuk om deel te nemen en de organisaties kijken tevreden terug. Volgend jaar de tweede editie. Even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We gaan naar Sint Maarten, want daar gebeurt heel veel in de afgelopen dagen. Natuurlijk de politieke onrust, de val van de regering van Marcelina na 17 dagen. Er wordt nu alles aan gedaan om te zorgen dat er weer een nieuwe regering kan komen. Daarvoor zijn de verkiezingen nodig. En de partijen die mee willen doen aan de verkiezingen kunnen zich uiterlijk 17 juni inschrijven. Die verkiezingen zijn op 19 augustus. Dat heeft de regering bekendgemaakt. Dan is er ook nog een blackout, grote problemen met de elektriciteit als gevolg van problemen bij GB. Die waren zondag erg en die hebben ook vandaag houden die nog steeds aan. En daarnaast is er ook nog het bezoek van de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, mevrouw Alexandra van Huffelen. Zij bracht een bezoek aan Sint Maarten om te praten over de situatie. Er is nu een demissionaire regering. Wat betekent dat voor de hervormingen die nodig zijn? Wat betekent dat voor de heropbouw van Sint Maarten, die vooral in 2017 erg werd getroffen door orkaan Irma? Volgens de staatssecretaris zijn er voldoende zaken te bespreken. En zoals u op de beelden ziet, waren ze op Sint Maarten ook blij met de komst. En gaf demissionair minister-president Luc Mercelina een paar cadeautjes aan de staatssecretaris. We gaan verder met Luc Mercelina, want behalve al die onderwerpen die ik net heb genoemd voor Sint Maarten, maakt het land zich ook op voor het komende orkaanseizoen. Dat belooft, dat heeft u al vaker gehoord, een heftig orkaanseizoen te worden met veel zware orkanen. Nou, ik noemde net al orkaan Irma in 2017 die heel veel schade heeft veroorzaakt. Volgens Luc Mercelina is het nu belangrijk dat de bevolking van Suriname, de bevolking van Sint Maarten zich zo goed mogelijk voorbereidt. En daarom heeft hij de volgende boodschap opgenomen. Dear fellow St. Martiners, as the 2024 hurricane season has started, I urge all of us to act with a heightened sense of urgency and commitment towards preparedness.
Our community's safety is our utmost priority, and proactive measures are essential to safeguard our well-being. As your Prime Minister and the chair of the Emergency Operations Center, the EOC, I assure we are doing our utmost to be at maximum readiness. We have meticulously discussed our emergency protocols and strengthened our response capability to protect you. Yet the responsibility of preparedness also lies with each of us. I encourage every family and individual to review and update your emergency plans, stock up on necessary supplies, and stay vigilant about weather forecasts and evacuation directives. Together, we can lessen the impact of any storm and ensure an effective, unified response should the need arise. Remember, being prepared can save lives. Let's stand together, resilient and strong, facing this challenge with unity. Stay safe, stay informed, and let's aim to come out with this hurricane season stronger and more united than ever. May God bless you, and may God bless our St. Martin. En dan gaan we naar Mexico. We hebben de afgelopen periode al vaker aandacht gehad voor de grote presidentsverkiezingen. En die zijn afgelopen zondag gehouden. De nieuwe president van Mexico is Claudia Sheinbaum. Zij is een 61-jarige vrouw. Ze is klimaatwetenschapper en ze is de eerste vrouwelijke president na 68 mannelijke staatshoofden. Ze kreeg de steun van de populaire linkse president Andrés Manuel López Obrador. En gisteren werd in Mexico de verkiezing van de eerste vrouwelijke Mexicaanse president groots gevierd. Het is een duidelijke overwinning. En ze zou volgens de eerste resultaten net iets minder dan 30% van de stemmen hebben gekregen. Maar omdat er dus veel partijen mee hebben gedaan, veel presidentskandidaten, is dit voldoende voor haar om de verkiezingen te winnen. De verkiezingen in Mexico zijn de grootste, of waren de grootste in de geschiedenis van het land. Kiezers konden op meer dan 20.000 verkiesbare posities stemmen. Enorme aantallen, maar ook enorm veel geweld in Mexico tijdens de verkiezingen. En de nieuwe president heeft inmiddels al aangegeven dat dat één van haar terreinen is waar ze vooruitgang op wil boeken. Minder geweld en de mensen die het plegen, dat die daadwerkelijk ook achter slot en grendel komen. De nieuwe president zal op 1 oktober worden geïnstalleerd. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.